We hebben met POM Limburg een laagdrempelige tool ontwikkeld, namelijk een kaartspel wat ludiek op de bedrijfsvloer kan rondgaan om te kijken op welke manier dat ze hun bedrijf kunnen innoveren, kunnen digitaliseren. Dus die tool hebben we ontwikkeld. Daarachter zit natuurlijk een economisch plan voor onze provincie, het Salk Turbo, wat we uitvoeren met een heel groot investeringsvolume om onze economie innovatiever te maken en competitiever de toegevoegde waarde in Limburg op te krikken. Wel, we vinden het vooral belangrijk om samen met onze structurele partner die de POM is, toch eens even te kijken samen hoe dat we dat economische weefsel in Limburg nog sterker kunnen maken. En met die sterke partners hier vandaag verenigd ben ik er zeker van dat dat een positieve toekomst kan zijn. Wij proberen ondernemers te ondersteunen in hun ambitie en in hun groei. En het project van de POM sloot daar perfect bij aan. Dus eigenlijk was dat een turbo onder wat wij al bezig waren. En wij willen vooral ondernemers versterken. En de POM is daar eigenlijk heeft daar een heel goede duw in de rug gegeven. Waarom vindt Dempel dit initiatief zo belangrijk? Natuurlijk omdat we echt wel moeten inzetten op die productiviteitsgroei in Limburg. Het kan niet zijn dat Limburg als enige provincie moet achterblijven op het Vlaams gemiddelde. Ondernemerschap is de basis van alle welvaart en welzijn in onze regio. En alles wat ondernemerschap stimuleert is belangrijk. Dus vandaar dat het heel leuk is dat op een ludieke manier ondernemerschap wordt gestimuleerd.